ze voelt hem misschien al aankomen. Zij is de picknick. We gaan een toneelstukje spelen. Met de neus naar beneden bezweken. Je krijgt hier niks van mij. We gaan spelen dat we in Midden-Afrika zijn. Op de Afrikaanse savanne, waar deze gieren leven. Stel je voor, daar zijn we nu. Het is zo'n, 45 graden is het wel warm. Zo'n trillende lucht in de verte. En zo'n grote Afrikaanse zon rond de Evenaar, heb je dat, hè? Zo'n grote Afrikaanse zon recht boven ons. En naast die grote zon cirkelt er zo'n grote groep van die ruppelgieren. En deze gieren die hebben al dagen, ik zeg al weken, niks gegeten. En eindelijk, de savanne afspiedend en ruikend, vinden ze daar... Ja, wat zullen we ervan maken? Ja. Doe maar wat leuks. Nou, even kijken of ze goed dood is. Ja. Een stinkend, rottend gnoetje. En het gnoetje dat ligt hier al een dag of drie te stinken in de Afrikaanse zon. En dan komen de gieren aan. Kijk. Goed zo, Rogier. En heb je als sterkste gier van de groep zo'n plek veroverd op zo'n stinkend, rottend gnoetje? Dan gaat het maar om één ding. Zo snel mogelijk vreten. En hij kruilt, ziet u dat? De druppels water komen uit zijn snavel. Om met die grote snavel en die lange nek tussen die ribben die organen weg te slurpen. Dat is ook zo leuk, hè? Ik krijg altijd een knal. Ik ga deze mevrouw, alias het stinkende rottende gnoetje, laten ervaren hoe het klinkt en hoe het voelt om opgegeten te worden door zo'n kwijlende gier. Ik ga namelijk deze drumsticks, zie je dat? Bij die mevrouw in de oren stoppen. Nee, let op, hè. Manier heeft hij niet, hè? Echt niet. Hij staat met zijn grote poot zo bovenop raar, ziet u dat? Ja. Is dat gevaarlijk? Nee, de kracht van die gier zit hem in zijn snavel. En niet in die grote poten die hij heeft. Oké, ze heeft nog een oortje. Nog wel, hè? Komt-ie. Oké, mevrouw. Het grootste probleem moet nog komen. Erop was heel makkelijk, hè? Dat zag u, hè? Maar nu eraf. Ik ga proberen die gier van je rug af te roepen. Is die van je rug af? Gaan we opstaan en wegrennen? Want die gier die snapt instinctief niet dat een dood gnoetje, morsdood gnoetje, weer opstaat en wegrent. Dan wordt hij hartstikke chagrijnig. Dan heeft hij een brul en bespringt hij nog een keer. Oké, dus gauw opstaan en terug naar uw man. Oké, Rogier, kom. Ja. Oké, ga opstaan. Nee, de gasten. Applaus voor Lia.